Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joet mij een muzikant om de tafel. Die zowel solo als in bands al een hele tijd dwaande is. En ik vind hem een meestergitarist. Eddie Mulder, hij had een nieuwe plaat uit. Alhoewel hij zelf nog een week of 2 wachtje maar voor dat ding echt werkelijk bij hem op de keukentafel leidt. Maar hij is clear en had het namelijk over het album Signature. Hij speelt verder ook nog in orenbands, onder oren Leap Day. En ik actief onder oren nog in Flamborough Head. Een echte prog-rockman dus. Eddie Mulder. Goeie. Welkom. Ja, fijn, dank u wel, Willem. Ik hier een inleiding dwang die nog twakkers zo lang wijzen zo. Want dan had je nogal wat bij de kop hoor, zo staan zo. Dat is weer een hele soort bij de kop. Zeker als er een beetje weer omgis. En dan komt het toch wel... ik denk dat de laatste 23 jaar er wel iets van 24, 26 producties uitkomen binnen. En ja, daar ben ik heel blij mee en trots op. Hoe verklaar je die productiviteit? Hè? Gewoon de lol die erin hebt? De lol die ik erin heb, maar ik de drive van... dan moest het nou doen en dan moest net wachten tot morgen. Dat. Aanpakken. Aanpakken, want je nou kerst het goed doen. Waar zal zitten wat er morgen gebeurt. Ja. Dus het is een kwestie van net uitstellen willen. Snap je? Hoe is het verder? Nou, het is verder wel goed. Dat zit ik productief genoeg. En het is voor mij ook al je weer een beetje op gang komen. Ik beroepsmatig natuurlijk in de muziek. Het is wel weer op gang komen. Van hem zal dat het al je oorsworden is, vind ik. Het is oorsworden als dat voor dat hele COVID-verhaal. Is de dynamiek in de muziek vooral het verloren dus? Ik denk dat het verloren is. Ik weet net dat ik daar de vinger op lezen kan en dat ik überhaupt iets zinnigs hoe zitten kan. Want ik ervaar het natuurlijk. Puur vanuit mijn standpunt of vanuit mijn ervaring. Maar vanuit mijn ervaring, ik denk dat het oorsworden is. Het lijkt krijgen over een bepaalde onbezorgdheid of zo die we voorheen zien dat die verder is. En er is zo volk gebeurd natuurlijk. En om maar eens een voorbeeld te nemen. Mijn Leap Day moesten we naar Wales, ouder on een weekend. Speel je op het Summersend Festival in Chepstow en dat leidt ergens in Zuid-Wales. Had je een mooi t-shirt van houden trouwens? Ja, dat hebben we dan wel. Had je een prachtig t-shirt hoor. En een hele mooie ervaring. Ja. Het is weer voor ons een heel succesvol festival. Hartstikke leuke mensen, bergreacties. Heel goed om daar in bepaalde kringen een beetje naar boven te kunnen komen in de publiciteit. Maar wat natuurlijk erg opvalt is het hele Brexit-verhaal. Wij als muzikanten met instrumenten en spullen moesten de zaak donders goed voor elkaar hebben om daar überhaupt de grens voor te komen. Hoe groot is de papierwinkel als daar heen is? Het is heel groot. Het is heel nauw gezet. En dat zijn natuurlijk keuzes die het maken. Ik bedoel, wij hebben ervoor gekozen om het voor de douane gewoon zo correct mogelijk te doen. Maar dat betekent wel dat een van de man ontzettend volle voorwerk eraan hangen had. Even naar de praktijk. Wat dorst? Je op internet naar zo'n, in dit geval Wales, douane, service of zo? Nou, allereerst moest een kanet aanvragen bij de Kamer van Koophandel. En, Een?
een karnet, een ATA-karnet. Dat is een... Help. Nou, dat is dus inderdaad het noodzakelijk douanepapier waarop als het naar dat soort landen maakt. Als muzikant. Ja, wij zijn natuurlijk ontzettend verwend maar alles wat in de EU gewoon al de 4 grenzen heel makkelijk hoor. Nou, ja, wij, want ik ben een Wales en Engeland gonger. Ja. En je zwaai even naar de douane. Ja. En er wordt wel eens in uitpikt van een soort routinecontrole. Maar voor de rest, ik haal alleen maar naar die mensen zitten te zwaaien in mijn auto en in mijn camperke. Dat snap ik wel. En dat is wel verloren dus. Nou, voor degenen die het iets meenemen. Zullen we hier niks eens gekend van we gooien gitaar achter in een auto en we doen er een kleed doorheen en wij binnen toerist of we gaan daar muziek schreeuwen. Dat ken ik doen. Maar het risico dat ze die eruit pikken en zeggen van dat geloven wij eigenlijk helemaal net. Nee. Toon het maar eens aan. Wij konden nou aantonen dat we daarheen konden naar het festival op uitnodiging. En dat we die instrumenten net op in- en export hebben, maar gewoon op doorvoer. Dus en daar is het belangrijk voor. Dat betekent net dat je het aan de grens iets makkelijker krijgt. Ja? Want wij kwamen op de Engelse kant kwamen wij op een enorm parkeerplaats te staan met alle truckers. Er was dat dirigeerd tot en met. Het moet strak. Het is krek en kamper als die terugkomt. En elke trucker zal dat beamen, maar die man ben eraan gewend en wij net. Nee, Want wij komen daar net regelmatig. Die zitten er soms dagelijks of wekelijks mee. Hè? Ja, precies. Dus het is bij hun denk ik haast onderdeel van het leven, maar wij zeggen er vreemdje aan. Nou, en als dan 12 hele uur op een stempelmast was, dan is het gek te zien. Dan denken ze dat het voor een man er is, maar dan komt er op een grote hoop en er is een vreemde eend in de bijt. Dus dat had zijn eigen... Met z'n tien, man. Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Zo, en eigenlijk is het, ik zou natuurlijk dat bijvoorbeeld bij een land als Zwitserland, dat ik altijd als zo wie als daar op deze manier iets dwaan was, dan was ik wel uitpikt en dan was ik wel nice, jongen. Maar toen voorheen, voor dat hele Schengen-verhaal, wie dit natuurlijk dagelijkse praktijk. Daarom wist ik het ik. Want voor die tijd moest ik maar bijvoorbeeld een groep als Avenue, moesten wij wel de grens over. En wij gingen standaard, kan net, maar alles erop en eraan. Hè? En dus dat... Vanuit die tijd is dat nog wel een beetje duidelijk. Maar nu dat Brexit-verhaal er is het al wat strenger en extremer, vind ik. En natuurlijk zit daar natuurlijk met de problematiek dat als ze dat net goed in de gaten houden, dan komen al die vluchtelingen daar ook nog eens in. Dus het zijn metersheuge kampen waar als met prikkeltriët en alles. En ja, er was nog krek net uitblaft. Maar wel naargeestig dus. Dat is naargeestig. En voor de rest hebben we alleen maar leuke ervaringen. Ja, want dan het donker begint van een reis tot een prachtig loon heen. Hè? Ja, zeker. Dat is machtig. Dit klinkt natuurlijk nou heel extreem en naargeestig, maar dat is maar een part van onze reis geweest. Want het wie voor de rest hartstikke leuk. We hebben alleen maar leuke ervaringen. Goede bandsfeer, leuke optredingen, goede reacties. Praten we straks verder door. Maar Ja. alles jaren, zeker vanwege de plaat die nou bij solo uitbracht hast. Ja, ik had die vorige keer net al eens een keer vreemd, want ik ben gelukkig vaker te gast geweest. Ja. Hoe solo is deze solo-cd? Solo in die zin dat bij deze cd trouwens, ik werk vrij nauw samen met Henk Stijl uit Eindhoven. En Henk Stijl die is er dermate meer bij betrokken dat dit een co-productie is. Hij is co-producer. En had ik eigen een stuk aan aanleveren, een aantal keren. Compositorisch ik dingen aandroegen bij oren, bij verschillende nummers. Dus het is... En aangezien natuurlijk dat ik de nodige muzikanten op mij spelen, is dit wel meer een groepsgebeuren. Maar ik denk dat de druwende kracht nog steeds ikzelf ben. Maar in dit geval ik met Henk Stijl en met de prachtige medewerking van een hele soort mooie muzikanten. Samen is het ongeveer beschermd. We praten eraan over, maar we beginnen er wat van draaien. Dat dient alleen nog het begin van dit programma. Jan heeft mij een prachtig nummer, Signature. Dat is de titel van het album. Ja. Ja, het lijkt een beetje van de hand. Die titel, wat voor lading had het voor jou? Het is die handtekening. Het is een handtekening, maar een signature betekent natuurlijk ik maatsoort. Hè? En wij wisselen nog eens qua maatsoorten. Dus in die zin had het een extra lading. Maar de kerst het inderdaad best als handtekening zien. Het is weer een stuk wat je naar voren brengen kan. En je zet als het ware je handtekening. Ja, meer ken ik net informatie, meer ook net informatie. En noem het wat we draaien, waar spelen daarop mee? Onder andere Colin Bass, bekend van Camel. Albert Schoonbeek, de drummer waar we eigenlijk op alle cd's mee werken. Henk Stijl, die natuurlijk zelf ik het nodige eraan. Gert van Engelenburg op toetsen. Dan hebben we Rafael Palocek, die had Jirik nog op mij dienen.
Ik weet net dat ik nog niet 4, maar volgens mij ben dat zo ongeveer. We gaan nog wel even. Jawel. Of komst er maar op bron. Die Colin, Ja, Camel, ja, grote band, ja. grote zeker. naam. Ja, Ja. grote historie. Ik. Moest net pro liters whisky in? Of, Nee. De man is welwillend genoeg. Hij komt natuurlijk wel om in allerhande projecten, maar dat hij ik in mij doet. Dus hij kocht voor deze cd in een track en dan inderdaad die titeltrack, daar kon hij ook bijdragen. Voor de rest had hij er geen ruimte van aan, maar we weten ik dat Camel of al werd toert of nog weg gaat toeren. En hij had oren cd-producties, dus die man die doet zijn ding ik. Hoe gaat ze aan contact via de mail? Begon via een mail. En eigenlijk heb ik hem maar één keer live sprutsen. En dat weer via Zoom of iets dergelijks. En dat weer het dan wel. Maar dat weer wel goed om in van elkaar te zien, te spreken. En een beetje van een ander een indruk te krijgen van nou, maar die mensen wil ik wel werken of net. En dat wil hij wel. In zijn geval als deze meneer, die is van een grote band, Ja. Camel. Kan je ook goed voorstellen, als heel blij best dat Sunny een boord krijgt, of niet? Nou, zonder meer. Ja. Ik weet dat het een vakman is. Hè, en dat hij er heel nauwkeurig mee omgaat. Maar eigenlijk is het bij Sunny en gewoon zo van de eerste take die hij aanlevert is goed genoeg. En dat zetten we daarna gewoon in beeld. En Hoeveel vrijheid jou zo'n man, oh? alle vrijheid. Zo, Dit is het stukje was het Haworst, een solo of weet ik wat oors? Nou, hij speelt bas. Dus hij krijgt het stuk. Hij verneemt zelf wel weer dat de grondtoon heen gaat. En daar gaat hij zelf mee aan de slag. Hier en daar wat bewegelijker. En op een keer wel wat statischer. Maar hij doet wat het stuk vreegt. En die vrijheid jou ook eigenlijk elke muzikant. Ja, krijgt. Ja. Het is alleen nog zo het enigste voorbehoud wat ik maatje voor mezelf. Is dat de eindregie van de mix. Die hoor ik graag in eigen hand. De balansen. Maar dat ook heel zorgvuldig in samenspraak met Henk Stel. Die ik een keer hele goede jaren aan Holland. Want het maakt uiteindelijk, mijn waarste gearwerks, gewoon een Eddie Mulder plaat. Wat zei je? Bluwen, hè? Maar gewoon een echte dien productwijze. Ja, nou, het leeuwste, wist mijn insteek van alles, en dat geldt vooral alles eigenlijk wat ik doe, is als er maar wat gebeurt. Dat is mijn insteek. Er moet actie wezen, want anders dan verlies ik de belangstelling niet vrijgehouden. We gaan weer noemen draaien. Van de nieuwe plaat van Eddie Mulder dus. Signature is de titel van de plaat zelf. En wij draaien dit nummer, Summer's End. Mooi nummer van Eddie Mulder. Zijn nieuwe album staat hier centraal in deze aflevering van Noorderwind Live. En ik hoop dat Eddie een tijdje weer eens even in de televisiestudio opdoekt. Want dan kan ik echt letterlijk live spelen. Dit is in ieder geval een album met 13 tracks. Signature is de titel daarvan. En we draaien het nummer Summer's End. En daarop in ieder geval een van de mensen die het meewerken had een opvallende naam. Tom Scherpenzeel. En die ken ik persoonlijk weer van Kajak. Band bestaat net meer trouwens. Alhoewel ik zeg dat hij zelf, Flynn Wier, nog een solo-album uitgebracht had. Dus nog steeds actief. Maar dit is wel ook weer een grote naam. Had hij een van Camel en een van Kajak bij deze plaat weten te belokken, Eddie. Hoe krijg je dat voor elkaar? Nou, Is dat zo'n lieds wereldje dat ze zeggen, Eddie, als dan wat haast komst maar? nou, nee, nou, de aanleiding van dit al, ja, wie eigenlijk meer van, als je op Facebook bent bij al vrienden, ik ben wel maar meer muzici, ben ik vrienden en zo, maar het voelde mij op een gegeven moment op dat zowel ik naar hem als hij naar mij dingen begon te liken. En die naam die valt gewoon op. De volstop dus. Maar hij ik. En dus dat ging over en weer. En toen had ik contact met hem zocht. Ik zei, ik heb letterlijk hem zijn. Ik zei, het valt mij op dat we de dingen van een ander liken. Ik ken wat voor een ander betekent. Hij zei, kom maar op. En dat werd al jaren. Ja. En dus ik heb daar een track heen gestuurd. En later nog een keer een track. En daar ging hij aan de gang en ik kreeg leuke dingen weer om. En toen had ik eigenlijk hetzelfde als bij Colin Bass zijn. Ik zei, het lijkt me het leukste om even met een te praten op een manier. Dus toen heb ik een Zoom-verbinding verzocht. Hij zit op dat moment in Griekenland, want daar zit hij vrij lang achter een man in Gierik, Simmersleeuw. Wat een straf, hè? Sorry? Wat een straf. Ja, boe. Maar ja, zo'n man, en dat hield ik natuurlijk van mij, in principe, als je een situatie hebben kerst, dan kerst die feitelijk oorlog wel werken.
Hè? Zo stekt de wereld nou in een ander. Dus, maar dat was een leuk gesprek. En ondertussen heb ik aan een track van hem heb ik iets bijdragen kan. Ik weet net of dat nog een keer wat wordt, of er nog wat iets meer uitkomt. Maar dit was een hele leuke samenwerking. En het gaat gewoon vrij enthousiast in de werk. Want hij is een stukje ouder dan mij, maar het enthousiasme is dan precies hetzelfde, denk ik. Echt een muzikant in hart en nieren. Hè? Ja, beslist wel, ja. Ja. Wat zei dat? Hoe die status op dit soort mensen toch mij krijgt. Die gaan natuurlijk zitten te Spotify of op YouTube of op een andere manier. In die eerste zin luisteren wat Eddie Mulder uitvretten had. En toen ook ze staan zo'n onbekende jongen meer in die wereld. Nou, ik weet net dat het iets misschien in de eigen van sommigen had. En ik weet het, daar weet ik gewoon echt niks van. Ik bedoel, status is een groot woord, wist je wel. Maar misschien is de mate van activiteit van mij wel een aanleiding voor oren mensen om te denken van, er gebeurt wat. Ja. Daar wil ik aan mij doen ook de kans voor krijgen. Misschien is dat zo. Misschien is het gewoon net. Ik heb geen idee. Mijn criterium is uiteindelijk dat mensen maar dat leuk vinden. Als het materiaal zich net bevalt, maar het meer weten laten, dan wordt het net. En dan is er geen man aan boord, want er zijn altijd maar weer orenmogelijkheden. Ik leef graag in het ontdekken van mogelijkheden. Ja. Nou ja, en er ligt nogal wat muzikale erfenis achter. Daar ben ik wel helemaal blij mee. Ik ben deze plaat. En hoeveelste solo is dit? Dit is de 8e. 8e alweer. Ja, de 8e. Ja, en als dan wist, die molen draait op dit moment nog steeds wel terug. Want Henk en ik ben eigenlijk al mijn concept voor een jongen aan de gang. Waar dat eigenlijk al een heel groot stuk invulling is, maar waar dat de uitwerking nog van gebeuren moet. En ik heb eigenlijk, en dat is ook wel leuk om te melden, toen ik in Wales weer, kwam ik in contact met een Noorse muzikant die daar als bezoeker weer, een enthousiasteling ik. En we kregen zo'n dermate klik dat ik inmiddels al met hem een contact heb. En eigenlijk al een track heen gestuurd heb van, luister eens naar, als er iets aan bijdragen was, dan heel graag. En dan showen we hoe het gebeurt. Dus ja. De wereld is wat dat betreft lieds en mooi. En het zei wel wat hoe het, ik neem het maar progrock, maar het symfonische rockwereldje. Hè? Dat is natuurlijk, de muzikanten zelf is denk ik een vrij lied wereldje hoe de hele wereld Sjost. Ik denk het wel. Het is natuurlijk niet meer zo, en we weten al wel dat dit niet meer zo'n populair genre is als in hier in Sander bijvoorbeeld. Of dat werd echt heel groot, hè? Toen werd het groot en daarna had het inzaakt worden terug natuurlijk de hele punkbeweging en alles wat daarbij hadden. Daarna kreeg het een heropleving op een gegeven moment, de Neoprog. Dus daar had ik hele goede bands in. Had ik letterlijk een opleving geweest. Maar het had nooit best zo groot geweest als die in 20. Maar het is blijkbaar een hardnekkig virus. Misschien nog wel hardnekkiger als COVID. Nou ja, ik heb wel leeftijdsgenoten en generatiegenoten die muziek mooi vinden. En die ben inderdaad al je bloedfanatiek. En die ben nog steeds heel bot connected met de muziek. Ja. En met de releases en nou, waar ben je nog? Ja. Want als bijvoorbeeld Wales, dat was een prachtig t-shirt hoor. Ja. De Summer's End Festival. Ja. Ik zit met diepste respect, maar hoeveel speakerjekjes en grijze haren rennen er rond? Nou, een hele berg. En, met een klein buikje. En wij staan verbaasd natuurlijk over de meesten die daar sjost en treft en de hele belevingswereld. Dat toch krijg ik even onze zieren. Dat is wel, hè? Zo. Ja, maar het gehalte... Grutter of intenser of... Het is wel heel erg geconcentreerd, vind ik. Ik bedoel, ik heb dan zien hoe dat er is. Dat is een festival waar echt wel een aantal honderden mensen op uitkomen. Maar het is ook net meer dan dat. Ik bedoel, als het een concert heeft van een grote act, dan zal daar die zaal nog steeds wel goed gevuld worden, maar een paar duizend misschien. Maar op zo'n festival komen er echt alleen maar de bloedfanatieke lui op uit. En dat ben er net zo'n hele soort. En dan is het zo, en dat is het natuurlijk hier in Nederland ik zo, krijg de oudere garde maar eens wat van de bank al. En het is gewoon zo, doordat je ouder wordt, er zijn meestal met mankementen. Wij hebben derde genoeg rolstoelen die daarom reizen. Dus ja, en dat gaan we bij u zelf. Ik bedoel, wij hebben onze eigen NPF-festival, waar we nou haast niks hebben meer zitplakken gecreëerd. Omdat het een hele lange sta is. Een concert, dat is een behind iets van een paar uur en dan kerst we naar huis. En dat is voor een soort mensen die dan niet nog een lange tijd reizen moeten, is dat vaak al een bezoeking geweest, toch? En lidsteden als een festival heeft wat om een uur strijden begint en een uur is alweer jongens ophouden. Ja, dat is een lange... Dan is die zelf niet op een been binnen. Die hebben het wel gewoon aan het eind van de jongen. Ja, ik kan me iets meer voorstellen. Ja. Dan ben je 18, hè? Ja, nee, precies. Dat hele verhaal. En in die muzikale wereld hoor je me ook nog van lange nummers. Dus, Ja, ik nog, ja. Ja, daar kom je aan, joh.
Oh, prachtig. Nou, mooiste best. Eddie Mulder, Joert te gast dus in deze 1 op 1. We beginnen weer even wat van het album draaien wat Joert centraal staat. Het nummer heet Enigma. Ja. Straks even praten en is Jawel. er het draaien? Jawel. Enigma. Nummer komt van Eddie Mulder's CD Signature. Je wordt centraal in deze 1 op 1 staat de muzikant en het nieuwe album. Dat je natuurlijk qua planning altijd weer even wacht, maar voor dingen waar is ook. Hoe zit het bij de perserij in dit geval? Nee, helemaal niet. Hij is er in feite al. Maar over een paar weken komt het label naar uw eigen festival. En hij zei van, ik ken het dan lekker goed meenemen. Ik zei, nou, dat is ik net een probleem. Nee. Want dan komt eigenlijk de tijd ik naar Flamborough Head mee. En waar ik als bassist-componist ik bij belutsen ben. Dus ik bedoel, om een hele hoop vervoersproblemen te voorkomen, het komt dan gewoon mee. Ja. En dat is net erg. Doe zie je altijd bij een Pools label. En dat is nog zo. En dat is nog steeds zo. Ja, dat is nog steeds. Van wij die trouw, het gaat gewoon goed. Ik ben allereerst aardige mensen waar je goed mee de voeten kennen. En die ik het genre een warm hart te dragen. En ja, het is betrouwbaar. Het is, wij hebben nog niks vernomen waarat je het van denken kennen van nou, dan worden we een oor label zieken. Nee, beslist niet. En zij slagen er als label in om dat publiek te bereiken. Want dat is natuurlijk heel verdeeld. Ja. We hier te leven hoe het is een bepaald segment in de muziekwereld wat dit nog leuk vindt. Ja. Maar we moeten wel heel goed weten wat in het publiek zit. Hè? Ja, zij hebben natuurlijk contact met de hele wereld. Dat hebben ze wel opgebouwd. Ja, Japan, Zuid-Amerika, Noord-Amerika. Dus, en daar ben ik liefhebbers natuurlijk die bij diezelfde punten op een gegeven moment hun materiaal. Wij hebben bijvoorbeeld dat van mij, maar ik van heel veel hoop artiesten. Want die hele muziekwereld, zeker als je naar dit soort muziek in Polen, hoe groot is die scene daar? Is het vergelijkbaar met Nederland? Het is een beetje een orenscene. Ik bedoel, ik heb altijd tenminste een derde indruk dat het huddere segment daar meer aanspreekt dan het softere segment. Zo, en mijn muziek zit over het algemeen vrij in het softe symfo. Ik bedoel, maar de bands waar ik in zit, Light, dat krijg ik een beetje oors. Maar wat er blijkbaar bij mijzelf uitkomt, dat is altijd wat meer soft. Zeg maar. Ja, correct. Ja. Meer mellow. Mellow. Ja, ik vind het heerlijk. En dus dat is fantastisch. Zeker met al die gearwerkjes erbij. Want ik denk dat dat wel belangrijk is. Het gaat misschien niet eerst zeer letterlijk om het te spelen, maar de oren meestal betekent ook oren invloeden. Hè? Dat denk ik fris en scherp. Of niet? Juist, dat. En iedereen had zijn eigen ding te doen. En de basis van een nummer is wat het is. En daar kennen ze dingen mee doen. Maar wat ze er dan mee doen, ik laat me heel graag verrassen. Ik bedoel, het is net zo dat ik mij, wat voor muzikant, en ik zit van, nou, het sa moet het. Helemaal net. Ik zeg van, doe maar wat, draag maar bij, show maar wat het worst. En dat zit ik bij het mixen en bij het editen van dingen. Dan komt het wel eens voor dat bijvoorbeeld in het percussiegedeelte dat ik dingen verleid of versterk, juist ik. Nadruk lezen op. Dus, maar dat rucht hoor ik mezelf wel voor. Ja, wordt niet in plaat, toch? Ja.
Want wordt er uit het label überhaupt nog voorwaarden stelt of niet? Het label had het leeuwste natuurlijk dat ik meer bandgerichte dingen doe. Dat is commercieel interessanter? Nou, ze zitten gewoon in die niche. Dat is gewoon zo. Hè? Dus mijn label, als ik een akoestisch ding aanlever, dan zij het verschil net tussen het in en het oren. Daar zetten zij net in. En dat bekijk ik net van hun vregen. Daardoor vind ik het al heel wat dat ze me nog steeds gewoon uitbrengen willen. Hier ik lieke goed netwerk en hier hebben we wel zieke moeten. Dat is een fantastische muzikant. En terecht dat het te verhoord hoe gaat. Krijgt wel eens een uitslag van hun. Hey, we hadden 5 cd's in Japan slitten en dan zie je naar New York gaan. En hey, ben ik in Birmingham, hebben we nog hier verkocht of wist dat net? Nee, dat weet ik niet. Geen idee. Weet ik niet. Ik weet wel dat ik eens een keer een fotootje kreeg en heeft online in Japan. Hè? En dan mooi al die Japanse tekens erbij. En dan denk ik mezelf, ja, dat is leuk. Ja, dat is mooi. Met mijn plaat is derde land. Ergens in Tokio leidt een exemplaar. De komst een beetje bleef iets staren zoen. Hoe had dat invloed op die speling? Je bent toch afhankelijk van die vingers, Ja. die houding. Ja. Ik kan natuurlijk Kees is aardig scherp en ik wilde ik net hoort, maar hoe best nog zo lenig als 20 jaar verliezen of net? 20 jaar verliezen. Nou ja, maar Ja, nou, ik weet wel dat die motor nog steeds meer gong draait. Maar dat verneemt natuurlijk wel dat er was wat stiever in de vingers en al die dingen meer. Dat haast wel. Ja. Hè, dus er moest wel oefening blijven. Die Stevie die moet net oerhaan krijgen. nee. Maar dat merk je wel bij de jaren dat het. Ja, tuurlijk merk je dat. Hè, ik bedoel, wat je inderdaad als 20er kon. Dat leeg ik dan ik wel weer. Want je bij bijvoorbeeld een Leap Day, wat ik soms heel intensieve partijen spelen. Dat is best wel heel intensief. Technisch jongen. Maar de conditie ervoor hebben. Maar dan moest ik van het ene naar het oren springen kennen. En dat vergt een soort van meer als mijn solo platen. Dat is wel. Dat komt ook omdat we natuurlijk in Leap Day verschillende screwers hebben. En één screwer, mijn naam, die screwt dingen voor mij. Die mij weer op mijn speling weer op een hoger plan brengen. Dat is Gert van Engelenburg. Die screwt daarin partijen waar dat voor mij uitdaging leidt. En uitdaging maak ik horen. Absoluut. Ja, een beetje scherp blijven. Ja, beslist wel. Je moet het niet inkaken. Nou nee, zo, want dat zit ik. Ik ben qua inslag en daarom koek destijds die Pink Floyd muziek ik wel maatje. Want dat is vrij mellow. Ik bedoel, het klinkt al wel heel elektrisch en dat is het wel. Maar als de lijn goed besjoest, dan is dat helemaal net zo. Daar sta je van, maar dat had natuurlijk een bepaalde bluesy karakter, maar ook een melodieus karakter. En blijkbaar koek dat maatje. Maar dat we net als nou zei van, en dat klinkt misschien arrogant, maar ik heb daar nooit net de volle problemen mee gehad, net volle moeite mee gehad. En Gilmer zit natuurlijk als een wereldgitarist bekend. En dat is hij ik. Ik bedoel, die stijl die is wel zo aansprekend. Daarna moet je nog maatje kennen. Blijkbaar ken ik dat maatje. Maar daar leidt voor mij net een vreselijk grote uitdaging in. De uitdaging leidt eerlijk zijn. Bijvoorbeeld volle meer in de dingen die ik te spelen krijg bij een Leap Day. Ja. En dat ben gewoon echt een briefje met Noorden? Hoe werkt dat? Nee, we werken hoofdzakelijk met demo's. En daarna probeer ik me dat eigen te maken. Ja. En daarna ga ik dan mijn eigen partij in plaats van de demo-partij in de opname. Balanced is het nummer wat we draaien gaan. Het zit dus alle keer op die nieuwe plaat van Eddie Mulder. En als is bij dit nummer de vraag: what's the story? Balanced. Nee, nummer op een nieuwe plaat van Eddie Mulder. Signature, zo heet de plaat in elk geval. Nou, net slecht voor een man die ergens eind jaren 50 in Rotsterhouwen ben is. Hij zijn talent meer als goed broekt had. Net alleen voor zijn soloplaten. Maar ik voor bands als Flamborough Head, Leap Day en zo kijk nog wel even trokken. Dit nummer, is dat intussen al een beetje naar harkje? Want dit is zo vers. Ik denk dat alle takes en overdubs nog wel herinneren ik het haast of niet? Ja, dat wel.
dat wel. Maar op een of andere manier, dit nummer, dat bloedt bij mij altijd nog redelijk fris. Ik weet niet wat het is. Het grappige van dit nummer is hoe het ontstaan is. Ik denk, ik wil eens gewoon een aantal akkoorden achter elkaar plakken en ik zie wat er gebeurt. Dat heb ik op die manier heb ik dat oerhevelen eigenlijk naar Henk Stel, uit Eindhoven. En hij ging ermee aan de gang. En die dingen groeien. We brachten het naar Albert Schoonbeek, de drummer. Die er een heerlijke drumpartij bij Line had. Je kon zelf de basje bijspelen en de oren gitaar overdubs. En zo is het uiteindelijk ontstaan. Het is net meer als Lego. De bouwst een mooi dingetje op en dat is het dan. Even tapwerkwijze. Want de drummer komt bij een partij. Dat doet hij thuis, neem ik aan. Ja, die had een eigen drum. Is dat een studio. totaal ongefilterd, ongeproduceerd, onafgemixte track die je dan krijgt van zo'n drumpartij? Dat is er zelf nog een klankkleur om een mixen kist of net? Ja, nou we vregen wel had hij een eigen drumbalans. Ik als extra track mine, ja wel als referentie. Okay. Maar de verschillende onderdelen van de drums die ik apart opnam werden. Je bekijkt ook op verschillende sporen. Ja. Ja, nou heeft verschillende WAV-files eigenlijk. En Henk uit Eindhoven die gaat aan de hand van de demo, of de referentiedemo van Albert, gaat hij aan de gang omdat ik in beeld te krijgen, maar ik in verhouding tot de oorinstrumenten. Ja, want ik kan me voorstellen, dus hij is van, nou, ik heb mijn gitaar een bepaalde delay te staan en daar hak ik dat op en dat en dat op. En dan komt er niet eens in je verbod met een totaal andere drumsound. Ja. Dat vlokt in productie. Nee. Eigenlijk is het in theorie hoe dat kennen. We hebben daar eigenlijk nooit zoveel problemen mee. Het wordt op een goede manier aanleverd. En wat mijn eigen partijen betreft, eigenlijk gebruik ik mijn eigen live setup gewoon thuis bij mijn opnames. Want ik neem ik gewoon thuis op. En ik het al via WeTransfer, gaat het naar Henk daar. En galm en echo op gitaar gebruik ik zelf heel gauw puur om de sfeer, om de rondelijkheid. Maar ik ben nooit heel erg precies in die en die galm moet het wezen of die en die echo moet het wezen. Daar ben ik nooit zo precies in. Zodat het field en als het goed field, dan is het goed. En daar verhoor ik net vol meer aan. Nee, correct. Nee. Dan ben ik altijd heel impulsief van nou, is het goed? Dan is het goed. Net met twijfel gewoon doen. Ja, want hij staat ook met die componeren. Wist wanneer het clear is? Ja. Of best je gewoon twijfelen? Nee, beslist niet. En ook twijfel dan gebeurt er eerst even niks mooi. Bij twijfel niks doen. Bij twijfel niks. Ja, saai. Ja, op die manier. Ja. Want ik bedoel, als daarin hanging is, dat kan natuurlijk wel, maar dan is het eind zoek. Dat is hetzelfde eigenlijk als de manier van produceren inderdaad. De mogelijkheid met een WhatsApp verschrikkelijk groot. En dan wil ik niet in nooit weten. Ik doe gewoon en als het daarna goed viel, dan moet het dat wezen. Want de mogelijkheden, als het versoepst in de mogelijkheden, komt er nooit wat clear. Nee. Of zo'n compromis dat het wel lelijk wordt. Hè? Ja, dat ken ik nog. Dan is het te bot met een gang geweest. En zo. Dus in die zin ben ik altijd wel... ging ik op mijn eigen intuïtie houden en gewoon vlotte dingen doen. Weet je wel? Ik bedoel, dan krijg je het toch nooit zo goed achterhouden als dat voor die gevoel misschien mutten hier. Dat krijg je net. Dus om de sfeer van iets beter te houden, moest er net te lang bij stilstaan. Die vorige plaat weer Blind Hunter. Ja. Een dubbelplaat. Ja. Hoe verhoudt zich deze tot die Blind Hunter CD? Is het een totaal oor iets winnen voor die gevoel? Of een logisch vervolg op? Ik denk een logisch vervolg op. En het is daarmee iets oors worden als de Blind Hunter. We hebben wel een gedeelte van de muzici binnen bij belutsen. Maar het is wel degelijk een hele oren insteek. Ik voornamelijk omdat Henk Stel, ik mijn oren suggesties kwam. Ik mij componeerde. En ik mijn dingen die... Mijn Gert van Engelburger bijvoorbeeld, heb ik een periode gehad dat we op de Tizion kwamen bij Bijnmannen en dan gingen we zitten jammen en er kwamen altijd dingen uit. En die ben gedeeltelijk voor Leap Day wel gebruikt. Daar kwamen ik wel dingen uit. Maar een aanzienlijk stuk blauwe lezen. En dat vond ik zonde. Dus daar ben ik hier aan het spitten gegaan. En wat Gert en ik toen eigenlijk voor me konden krijgen, heb bijvoorbeeld ik terugsleus naar Henk. En Henk die er zien ding bij mij. Eigenlijk is Signature op die manier ontstaan, het titelstuk. En daar had hij eigenlijk een hele bijdrage aan die intro aanzienlijk te verlengen. Dat kon ik hebben. En daar toch haast volle meer mogelijkheden om daar nog iets mee te doen. Op aan te vullen en andere oren gastmuzici ermee om te stoeien en zo. En dan wordt het weer een heel oor beestje wordt het dan.
Kies je nog de vrood mee in, letterlijk? Speel je, Nou, sure. optredens, promo's, zitten we dan in het jargon? Hè? Maar... Nou, in die zin wel, sure, promo's en dat soort zaken, dat gebeurt wel. En hier en daar, misschien interviews en dat soort zaken meer. Als de airplay ervoor is op de juiste kanaal, dan kan dat ik helpen natuurlijk. Ben er internet of oren Ja. stations nog steeds die dit soort muziek draaien? Ja, beslist wel. Die ben er nog wel. En dat wordt ook wel wat minder, maar die ben er nog steeds wel. En die ben lekker fanatiek als de muzici maar spreken. Niet? Ja. Maar dat is er nog wel. En daar ben ik nog wel goede beleiden uiteindelijk. Als de blad Prog uit Engeland heeft. Dat is een glossy blad. Het is een dure productie. Waar dat dus een hele hoop in stiert. En wat dus de wereld ook gaat. En wat nou over erg leuk is dat bij Summer End Festival in Wales, wie de hoofdredacteur, die wie daar ik denk, ik moet even naar Joske loeken. Dus we hebben kennis maken en dat wie een heel leuk gesprek wat we gewoon hebben. Natuurlijk liep dat juist niet in de recensie van het Summer End Festival terug. Maar privé hebben we dus nou ik een connectie. En waar zal zitten? Ik bedoel, ik ken hem nou... Deze Chinees onder een oor. Had hij hem nog net eerst? Nee joh, tuurlijk net. Kom op, dat man. leidt al nog in Polen. Oh, prachtig. Ja. Nou ja, je hebt net alles in de macht. Maar misschien ook net. Nee, je moet dat ding een beetje gaan letten. Maar goed, je bent muzikant, was in plaat promoten. Ja. Was al zeist en zeker met dit soort muziek mag hij in het publiek denk ik echt ziekje. Ja. Maar het is wel zo, om dit bijvoorbeeld live uit te voeren met alle muzici erbij, dan zou je wel een band opzetten moeten. De hartelijk zo vol. Ja, maar ik weet ook hoe... dat ken ik heel oors uitpakken als dat ik graag wil hier. En ik ben net... ik wil net een figuur wijzen die zei van... en nou moet dit, en nou moet dat, en nou moet dat. Daar heb ik helemaal geen zin in. Ik vind het mooi om creatief te wezen. Maar want dan haast de rol van bandleider en de hele zaak leiden met een al. Dat is een behoorlijke taak. En dan ik nog een keer een afzetgebied voor dit vind ik kennen. We hebben maar iets lang, maar 1 of 2 mogelijkheden. Dus dat zoek absoluut net die uitdaging ook naar die een lang. Door de pandemie is er in je leven nog wel wat verloren. In die zin dat ik pakjesbezorger geweest intussen. Natuurlijk. Postbezorger, mag ik zeggen? Ja, ik ben geen pakjesbezorger. Nee, post, hè? Dat zoek ik net graag aan willen. Want dan zit in een autootje. Ik ben sinds het begin van de pandemie inderdaad, toen zie ik raad Sjen. En ik denk, ik moet wat. En ik ben inderdaad bij PostNL ben ik solliciteren gegaan. Wat voor mij een hele plezierige ervaring worden is. Nou, daar begin ik gewoon, want sommige mensen denken, ja, dat een muzikant die doet dat tijdelijk en het is omdat het mat. Ja. Maar doe gaat er echt lol in. Hè? En ik begrijp ik een beetje uit die verhaal, was me verteld, huis, dat juist die combinatie van muziekmaatje en de postroom brengen, dat bevalt hij wel heel goed, net volgens mij. Hè? Nou ja, sure. Ik heb altijd een muzikant geweest en dat ging ik altijd goed. Tot inderdaad die pandemie kwam. Sure, voor die tijd, om een beetje in beweging te blijven, wie ik een renner. En dan ren je. En dan is die conditie ook net zo verkeerd. Maar toen op een gegeven moment ben ik op dit spoor zet van PostNL. Ik denk, ik moet wat doen. En toen ik 1 keer daarbij aan de gang weer, want dat is gewoon puur op een fiets, kwam eigenlijk naar voren. Ik denk, dit is conditietraining en ik wil er nog voor betalen. Een lekker boeten. Lekker boeten. En ik ben eigenlijk een boetenman. Ja. Ik ben helemaal net zo'n bandman die altijd vol in je studio's en in je zaal zit. Maar eigenlijk ben ik een echte buitenman. En dat gedeelte dat bevalt me ontzettend goed. Daar komt ik bij, Sjen. Dat vind ik er ook van. Dat het een sociaal beroep is. En ik weet wel, PostNL zit soms net altijd goed in de PR. Maar waarom hem dat aan leidt, er zit ik wel een stukje voor ingenomen hier oer PostNL in. Want ik heb nou les toch ik weer een verhaal over iemand die dan pensioneert wie een dwaske circulatie of zo iets kreeg. Ja. Maar ik denk bij mezelf van de programma's die het in zo'n nieuwsitem nieuwswaarde joggen, dat binnen volgens mij net goede journalistieke programma's. Want? Omdat er meer factoren binnen dan dat aan zo'n soort beroep dan dat je aan het eind van de rit maar een doosje chocolade naar huis te geest. Ik bedoel, de beleving zit er meer in dat je dat graag doet, dat je in beweging bent, dat je met mensen in contact komt. Dat is mijn beleving in elk geval.
En dan ken ik gewoon zeggen van dat ik mij fijne leidinggevenden te maken heb, fijne collega's. En het is heel gezond voor mij om dit naast met muzikanten te doen. Want muzikanten kunnen heel erg aan tunnelvisie leiden. En misschien heb ik daar zelf genoeg les van gehad. Dat had dan wel resulteerd in een hele berg producties en al die dingen meer. Maar het kan net verkeerd wezen om een beetje een bredere kijk op de zaak te krijgen. Majoren meestal aan de gang te wezen, in de buiten te wezen. Ik kan het alleen maar als positief opvatten. Hoe breder de blik op de wereld, hoe beter het altijd is. Dat geldt voor alles, denk ik. Ja, maar dat werkt ik wel een beetje op waarom ik jou bijvoorbeeld gitaarlessen. En ik heb wel ondervonden dat, nou dat bij PostNL toch, krijg ik een groter contrast met mijn muzieklessen. En toch dat nog maar meer plezier is dat ik het voorheen al deed. En dat geldt ik voor het spelen in bands en al die dingen meer. Het werk met horen mensen. Dan krijg je een bredere kijk. En ik denk dat dat het allerbelangrijkste nou wel is. Wat je daar verder van vinden, maar natuurlijk. Ik bedoel, er ben genoeg mensen die denken van nou PostNL, een bedrijf wat meestal slecht betaalt en al die dingen meer. En natuurlijk, er kan altijd nog vrachtgeld bij. Maar het is en misschien werd het wel handiger geweest als dat in oorsprong een nutsbedrijf blijven weer. Want het is natuurlijk privatiseerd en dan haast met hele andere dynamieken te maken. Ja. Maar qua bedrijf, zoals ik het opvat. En daar mag ik trouwens ik liek bij vertellen. Er zijn diverse muziekcollega's die ik bij PostNL op een gegeven moment een functie voor hebben. En die dat naar volle tevredenheid doen. Die dezelfde ervaring hebben als ik. Zoals je er altijd weer twee kanten. Er zit twee kanten in alles. Nou, dan hebben we dat verteld. Ja. We draaien nog hier een track van die cd. Dat verhaal haast, nou ja, zo staat zo wel verteld. We gaan nog even naar wat oorstaan. Want nou ja, de naam vallen al even. Leap Day, Flamborough, maar horen we die verhaal is wat grutter dan alleen een solo-albums. Oh ja. Ja, daar zit ik in een band. En maakt ze er maar even reclame voor. Er komt een leuk festival aan. Ja, nou. Vertel. Het NPF-festival in Siegerswoud op 4 november. Ik maak je er heel graag reclame voor, maar het is wel noodzakelijk dat ik er reclame voor maak. Want het is gewoon vrij lastig om liefhebbers naar een dergelijk festival te krijgen. Het is zelfs zo, we organiseren het zelf al ik. Dat betekent dat ze met alle facetten van zo'n festival te maken heeft. En dan komen er onkosten om de hoeken. En om een festival goed terug te kunnen laten gaan, ben er meesten nodig. Meesten die erop uitkomen, meesten die bereid zijn om een entree te betalen, die een leuke dag hebben, willen mij die muziek. Maar het wordt, en dat is eigenlijk heel logisch in deze tijden die onzeker worden, waar de kosten gewoon hoger worden. Meesten binnen gewoon net heel gauw genegen om op dit moment naar zalen, wat dan ook maar te gaan. Het geldt net alleen voor uw festival. Maar daarom maak je dus graag even reclame voor het festival. Ga je gang. Willen we dit terug gaan laten, dan moet er meesten komen. En de meesten kennen ons vinden op Facebook, Northern Prog Festival. Dat ken ik via de link van Leap Day, de groep Leap Day. Ik op Facebook en neem het ooit maar op, waar we weer op zitten. Waar is het? Het is in Siegerswoud. En wanneer? 5 november. Waar speel je er al in? Also Eden uit Engeland. Er komt nog een groep uit Polen, waar ik de namen net van het horen ken. Chain Reactor uit Nederland en Leap Day. 4 bands op mijn riegel. Er zijn hapjes, drankjes te krijgen. Er is gezelligheid. Er ben ik stil voor mensen om op te zitten. Dat is net onbelangrijk in Wurg bij zo'n lange gebeurtenis. En wat ik de meesten aanraden die het komen willen, wacht ze net totdat de kaartverkeer naar door. Maar geen het via het internet gelijk bestellen. Want als wij net genoeg mensen op voorhand hebben, komt zelfs misschien het bestaan van het hele festival in het gedrang. En dat zou hartstikke sneu. Worden. Big Marius. Northern Prog Festival. Zoek even op de site. Ik hoop dat we in ieder geval een paar mensen nou enthousiasmeerd hebben. Dat hoop ik. Want dan gaat meer praten, ik net zo volle zin hoor. Nee. Nou, we hadden in ieder geval genoeg gewoon over die nieuwe plaat. Ik heb er een nummer van draaien. Ja. Winter Solstice. Ja. Spreek ik het zo goed? Ja. Ja. Waar gaat het door? Ja, winter. Nou ja, ik heb het maar zo neemt, omdat in de ronde winter solstice van vorig jaar kwam dit stuk in één bovendroom. En het gebeurt soms wel met meer stukken. Ik hiet in één vorm, maar ik geloof net dat ik er een uur aan werkt heb om het voor mijn kant te krijgen. Daarna moest ik het nog opnemen. Maar ik hiet nummer binnen een uur vorm. Ik denk dat past in deze tijd. Ik denk, waar zitten we in? De winter solstice. Vandaar. Dank u wel. Graag die en dank u wel.